Is er een 25 november die je je heel goed kan herinneren en waarom? Zo, het is niet lang geleden hoor. Het is 25 november 2019. Oké, Ja, toen ik in Nederland was. goed. Daar had je 2 stagiaires. Nee, ik moest op een school een workshop draaien. En ik kwam in die klas aan. En ze hadden een videogesprek met 2 stagiaires die in Suriname waren. Dus die stagiaires vertelden aan hun klasgenoten in Nederland van 25 november, het wordt zo gevierd, multicultureel, iedereen is bij elkaar. Dus ik keek naar dat interview, nee, naar het gesprek die ze hadden. Ja? En na het gesprek dacht ik van oké, voor mijn workshop, mijn dansworkshop, ga ik dan een culturele, zeg maar, workshop aan ze aanleren. Dus in die sessie had ik dan een snelle mix gemaakt van, hoe moet ik het zeggen, een Hindustaanse lied, een Japanse lied, echt Surinaams. Oké, dan heb je dat toen gedaan. Ja, heb ik dat aan ze aangeleerd. En ik zei ze van, aangezien jullie het niet daar kunnen ervaren, dan ga ik jullie het hier laten ervaren door middel van mijn dansworkshop. Dus dat was een beetje speciaal voor mij, die 25 november 2019. En dan voelde je ook wel echt stranang. Ja, sowieso. This is another Supreme production. Supreme TV. To entertain, to inform, to inspire.